Is dit luxe, een handtas, handgemaakt, ter waarde van een kleine 10.000 euro? Of is luxe een diamanten ring, in dit geval ter waarde van ruim 12.000 euro? Of dit exclusief horloge met een waarde van 63.000 euro? Of is luxe deze robot-rollator? Of is deze seksrobot de luxe van de toekomst? Op de expositie Luxe met een vraagteken gaat het enerzijds over exclusieve, kostbare producten en anderzijds over oplossingen voor de toekomst, bijvoorbeeld op het gebied van voeding en zorg. Is dit voor jullie echt luxe? Luxe om in te kijken. Maar niet om te hebben, nee. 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 Niet om te dragen en niet om te betalen. Mooi om te zien. Betalen ook, ja. Nee, het is te duur. Ja, we staan hier bij een tas van Hermes. Hè? Kleine 10.000 euro waard. Ja. Is dat luxe? Het is absoluut een luxe. Ja. En zeker voor een vrouw denk ik dat het wel een soort van ultieme luxe is. Ja, Dus daar zou je voor willen sparen. absoluut. Ja, daar staat dan een spaarpotje voor aan de zijkant. Ja, Dus als je met die tas binnenkomt, dan maak je wel een statement. dan maak je een entree. Ja, dan maak je echt een entree. Ik zie je nu al glunderen. Ja, daar kan ik ook heel blij van worden. Ja. Dat blinkende, dat heeft toch iets magisch blijkbaar. Ja, het blijft toch iets wat blinkt, blijft toch ja, ook iets onbereikbaars hebben. Wat je ook wilt hebben. En daar zou je gelukkig van kunnen worden. Het zou bijdragen tot geluk. Luxe is voor mij meer een aanvulling op hetgeen dat er op dat moment niet is. En ik leg wat minder de nadruk op materiële dingen en zaken die ik vast kan houden, ligt meer in gevoel. Maar voor mij is het wel zeg maar, het aanvullen van hetgeen dat je mist om het leven beter te maken. En een expositie nadenken over luxe, vind je dat wel een goed thema? Ik vind het zeker een goed thema. Ja, zeker omdat we zitten met luxe gaat ook in op topics als schaarste. Schaarste hebben we in deze wereld nu langzamerhand steeds meer mensen. Ik denk dat het bewustzijn creëren op die vlakken dat het wel een belangrijk item in onze maatschappij is. De tentoonstelling is nog te zien tot half april 2019.